Een grote criminele organisatie zit achter het drugslaboratorium in deze loods in Oud-Beeldsiel. Door onderzoek van de politie in Den Bosch kwam deze locatie in beeld. Op hetzelfde moment wordt er nog een groot drugslab oprollen in Nieuw-Amsterdam in Drenthe. De actie van de politie hier onder Van Albeda-Waai, Krekboeken het dorp, Krekboeken Oud-Beeldsiel, zetten hier van de morgen wij 6 uiteen. Daarbij wat ik de help inschakelen van de collega's uit Brabant, die hadden al maanden waande horen met het onderzoek. Er wordt 1 man aanhouden. Of dat de bewoner is van dit pand, dat wil de politie nog net zeggen. Oer die bewoners prutsen, daarover zeggen buurtbewoners, hij wennen hier zo'n oorlog hier en wennen alleenig. Het komt van die buurtbewoners dan ook als een volslijne verrassing. Al die activiteiten die hier in deze loods achter mij plak voelen. Je verwacht je meer dat het in de grote steden gebeurt. Ja. Ze zullen denken in het dorpje, dan word je net zo gauw pakt, maar je rent een keertje in een lampen. Ja, dat ging je net verwachten in het dorp, hè? Nee? Nee wel? Nee, schrik je ervan? Nou, nee. Ik schrik er net van, maar ik dacht van de morgen al heen, die politie, wat er rijden is. Ja. Maar die jongen had wel eens vaker wat ons pult zitten, maar ja, als er in juist wat er al hier had. De politie houdt bij alle invallen in totaal 6 verdachten aan. Soms schreeuwen bij de drugslabs als tierengrut van Nederlandse begrippen. Het wie alle keer nog net klaar. Maar on alles is wel te vernemen dat het haast klaar wie om operationeel te wezen. Dat verneem je on al die doeken die hier onder het dak zitten. Dat verneem je on de grutte tjettel die erin zit. Dat verneem je om de tolve blauwe vetten die erin zitten. En on al die chemicaliën. Er staan dozen opstelt, maar erin slang. Waarvan je zegt, ja, dat zoen je zou maar dus drugs met mij kunnen. De politie zocht de laatste jaren heel tijd vaker dat drugscriminaliteit vanuit het zuiden van het land naar het noorden komt. Goed voor mij ik dat er komt, dit criminele gedoe. Maar ja, dat is wel heel het ziel nou dit en dat is daar, dan kun je drugs krijgen, kon je drugs krijgen. Ja. Zo gaat het door het dorpje. Het onderzoek in Oud-Beeldsiel had de hele tijd worden. Ik binnen er nog een auto en een caravan in beslag nam.